Jordi, inmiddels weet iedereen wie je bent, hè? Nou ja, het is wel grappig. Ja, dat is toch je nieuwe single? Ja, inderdaad. Ik ben Jordi van Loon. Nou, dat is eigenlijk heel grappig gegaan. We hebben de titel eigenlijk als een soort grapje bedoeld. Van, je moet je eigenlijk in principe wel opnieuw voorstellen en opnieuw bewijzen weer. En vandaar eigenlijk die titel. Ja, het is toch wel heel anders dan wat je hiervoor deed. Ja, inderdaad. Het is ook weer een nieuw opstapje naar iets anders. Maar het is ook wel weer een frisse nieuwe plaat. En ook wel, ik vind hem heel erg goed en heel erg top. Ja, er is veel veranderd aan jouw stem ook. Ja, het is allemaal iets lager geworden, ja. Klopt. Is het dan moeilijk? Moet je dan opnieuw leren zingen? Nou, de stem moet zich wel ontwikkelen. Opnieuw leren zingen. Kijk, het wordt hier en daar iets lager. En daar moet je het gewoon mee doen. En dat is natuurlijk logisch. Dat is natuurlijk een proces in principe. Dus dat is ouder worden. Dat is ouder worden, ja. Nou, we maken nieuwe platen op dit moment. We zijn heel druk bezig met ook weer nieuwe liedjes voor wat over een tijdje uitgekomen nieuw album. Maar de nieuwe single is nu uit. We zijn druk bezig ook met onder andere Duitsland. Daar hebben we 2 nummers voor opgenomen. En heb je in Duitsland al veel optredens gehad? Nee, we moeten nog echt beginnen met ons Duitse avontuur, zeg maar. Wat ik zei, wel 2 nummers opgenomen. Dat was Es ist nicht alles Gold, was glänzt en ein Küsschen für dich. 2 vertalingen van mijn eerste uitgegeven album. En we gaan kijken wat het gaat opleveren. Spreek je al Duits? Ein bisschen.